Het is een uitspraak die je bij elk team wel een keer voorbij hoort komen. In deze klasse kan iedereen van iedereen winnen. Maar voor de teams in de zondag tweede klasse J van het district Oost is dit zeker het geval. Zo halverwege de competitie zijn er nog zeker 6 ploegen die serieus om het kampioenschap strijden. Als je kijkt hoe het verschil naar het verschil in punten tussen nummer 1, wat wij dan vandaag zijn, en de nummer 8, 7 punten. En dat zijn ploegen die gaan gewoon voor de titel strijden, denk ik. Dus een klasse waarvan alles mogelijk is, elke week weer. Beide teams ogen er ontspannen onder. Maar ga er maar aan staan. Bijna elke week een topwedstrijd spelen. En beseffen dat elk puntenverlies heel duur kan zijn in de strijd om de titel. Het kan haast niet anders of dit moet een enorme druk met zich meebrengen. Ja, maar dat is inherent aan prestatiesporten. Een beetje spanning staat er altijd op. Als het maar gezond blijft. En dat wil af en toe wel eens anders zijn. Maar goed, als er geen spanning is, dan vind ik er ook niks aan. Nou, dat probeer ik wel weg te halen. Kijk, er moet nu eigenlijk geen spanning op zitten. Je moet gewoon genieten van het moment. Genieten van waar je nu staat in de competitie. En zorgen dat je gewoon van deze topwedstrijden gaat genieten als speler en als team. En natuurlijk belangrijk dat we punten gaan halen. Maar natuurlijk mooi dat we erbij staan. En dat zegt wel wat over ons. En vanmiddag dus de koploper SDC 12 uit Denenkamp tegen de nummer 2 Achilles 12 uit Hengelo. Weer een belangrijke pot richting het kampioenschap. Wij denken als Achilles 12 wel in proces dat we steeds beter gaan voetballen. Maar goed, je komt natuurlijk ook in de fase in de competitie dat de punten gewoon echt gaan tellen en dat je erbij moet blijven. En dat is een mooi voorbeeld voor vandaag. We hebben in de winterstop bij elkaar gezeten. We hadden niet verwacht dat we halverwege de competitie daar staan waar we nu staan. Dat hebben we gewoon niet verwacht. En we staan er. En dan moet je de keutel ook niet intrekken. Dan moet je er ook voor gaan. En dat gaan we ook doen. Heidi, dan moet je opletten. Dan staan we in. Wat is? Ik zie de doorstap. Als je zo'n topper lang met 10 man speelt en toch met 3-0 wint, wat zegt dat over jullie titelkansen? Dat zegt in eerste instantie veel over de teamspirit die wij hebben. Wat ik jou voor de wedstrijd ook al vertelde. En in de tweede plaats heb ik jou ook verteld dat wij de keuter nou niet meer intrekken. En nou ook de komende 12 wedstrijden te beginnen zaterdagavond bij mijn clubje in Haaksbergen. Staat een nieuwe top te wachten. Dus we blijven nu gas geven. Maar in deze klas is het inderdaad zo dat het volgende week weer heel anders kan zijn. Ja, dat is natuurlijk ook wel leuk. Hè? Kijk, je blijft gewoon altijd in de race. Iedereen voor mijn nummer 1 tot en met nummer 7 speelt eigenlijk nog om de prijzen. En laten we hopen dat we daar zo lang als mogelijk bij zijn.